Ik vind dat het heel leuk wordt. Ik wens jullie heel veel succes. Nou, dan geef ik nou het woord aan Sabine. Dankjewel Marijke. Karakter, hè, van wat voor merrie heb ik en wat voor hengst past daarbij. We zien nu toch te vaak in de baan ook, dan zie je paarden die gewoon niet te hanteren zijn, maar dan zie je de afstamming en dan is het gewoon vuur keer vuur keer vuur. Ja. En dan weet je gewoon van ja, paard. Want welzijn staat bij ons hoog in het vaandel. Als een paard ziek oogt of bloed uit zijn mond heeft of kreupel is, dan keuren we het paard niet. Schouder, nek, dus dit stukje is de halslengte. Wat ik zou willen zien, hij mag de rug met de reeks al meer zien dat het nog mogelijk gebracht en boven blijven komen. Afdruk gemeten vanaf het achterbeen zeg maar, om een bepaalde hellingshoek te bepalen. Dan om 20, 22 graden kan eruit dat het meest ideaal is om zoveel mogelijk kracht te ontwikkelen. Bedenk wel altijd, het friespaard altijd wat meer helpt dan het gewenste beeld. Dat is de lengte op wat deze. Ik heb nou cursus beoordelen. Dit is de tweede les. En we leren hoe we een hinder schimmeren. Dat is wel heel leuk. Maar kijk wel, ja, je bepaalt. Dat is wel belangrijk om later een druk in de cursus. De kracht die je ontbreekt, is niet rechtlijnig. Dus eigenlijk moet je zomaar redeneren. Want dat is nou heel belangrijk. Als je kerntaken, dan gaat het kerntaken met de waar natuurlijk mee, dat is een meer taken. En wat beperkt dat is gewoon binnen het woord nou is. Ik zou dat nooit doen. En tenzij je paard echt heel breed is, echt naar beide, echt zo staat. Dat is Pietie. Die ken je hem nog wel. Hoi. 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 Willemke. En Pietie. Heel leuk. Leuk hè? Oh, ik doe niks. Dit is mooi. Mooie boksen. Prachtig. Hey, Lindsay. Een vanger. Heel leuk. Ja. Goed zo, meisje. We zijn weer aan het beoordelen. En we vinden allemaal wat van dit hinder. Geen overvullingen. Dat ziet er wel droog uit, hè? Pak als ik aan de Top hinder.
Hè? Tophinder. Voor cursus in de Ja. Nou ben we de stap om het beoordelen. Mooi zien al. Jood hebben we weer cursus beoordelen. Bij stal Wetterzicht. En hier hebben we ons eerste hinder. En die ben we nou aan het beoordelen. Hartstikke leuk is het. Dat neem je mee in de stad. Muzie, daar zou ik mee nog niet ja. Maar ik kan gewoon doorheen en lachen bezig. Toch een beetje in zo doen, wat er heeft, dan de rest van die recht uit. Zo hebben we alle hinders aan het beoordelen. Op je grafstal dan achter lopen. Dit is altijd zo'n mooie stal. Midden in de boerderij. Nee. Ik heb... Daisy en Glendy. Oh nee. Hi. Heel besnijdenis nog. Maar het is naar verhouding een hele zware chaise. Maar weegt meer dan 200 kilo zwaarder als we daar een andere chaise hebben staan. Ik heb daar nog een groene chaise staan. Prachtig. En dan moet je maar eens kijken hoe dik dit allemaal is en hoe zwaar. En het grappige van deze is helemaal 100% van eikenhout. Het is gewoon een eikenhout. Helemaal van eikenhout. Dan moet je het beurmuis. Vooral mensen wat hier ziet. Dat mag wat meer. Ja, dat is ook besturen nog. Dat kan bij voorkomen. Alleen op dit moment dan. Zijn we weer. Sorry. Ja, hij wordt eigenlijk twee handkruid langs en twee liggen. We hebben cursus beoordelen. Ze denken, tje wie praat hij? Maar ik praat tje Jim. Ja, je moet het vind ik niet mooi. Ja, ik vind wel een paard zoals je vertrekt dat hij makkelijk vertrekt. Ja, hij heeft wel een licht, makkelijke manier van dragen. Ja. Hij ligt goed erop zit, maar hij blijft inderdaad neerwaarts. De achterbeen komt er wel onder. Ja. Hoofdlengte.
We zijn al individueel de hindes aan het beoordelen. En dat is best nog lastig. Oh, mag niet gefilmd worden, gefilmd worden in de maan? Nee, ik geef ook geen bestemming. Oh jee. Ik ga toch stiekem filmen. Maar we leren nou hoe de jury wijzen met het, dus dan moeten we net filmen. Staat je naar voren? Hartstikke Kijk maar goed op. Ik mag niet stoppen. Ja, voor mij is het goed. Jee.